Hallo allemaal, ik ben Wim Kools. Ik heb vandaag Arno Bedijn uitgenodigd van het 4 mei-comité in Oostburg. Hoi Arno, Hoi. Fijn dat je er bent. Kan je wat over jezelf vertellen? Nou goed, ik ben Arno Bedijn. Ik ben sinds vorig jaar voorzitter van Stichting Comité 4 mei in Oostburg. Ik ben 59 jaar en ik woon ook in Oostburg. En wij proberen 3 herdenkingsmomenten op een jaar te organiseren. Nou, je bent de voorzitter van het comité 4 mei in Oostburg, maar wat doen jullie nou precies? Nou, om te beginnen hebben we altijd de 4 mei herdenking. Natuurlijk op 4 mei met daaraan voorafgaand een schoolproject. Dat is de laatste jaren een klein beetje in het water gevallen vanwege de corona. Daarnaast doen we op 15 augustus een herdenking, de India-herdenking. Ook hier in Oostburg bij het monument. En normaal gesproken hebben we dan nog een derde herdenkingsmoment, dus in november, rondom de novembermars van Hoofdplaat naar Knokke. En wat organiseren jullie allemaal? Nou, we maken het mogelijk om mensen mee te doen en mee te beleven van een herdenking. En dus die 4 mei of 15 augustus of in november. En het scholenproject, dat proberen we altijd ieder jaar te doen op de basisscholen hier in Oostburg. Om aan de hand van een lezer of een gastdocent of een spreker iets te laten vertellen over de Tweede Wereldoorlog is het meestal geweest. Maar we proberen onze focus ook wel iets naar de latere oorlogen te leggen. Nou, kan je uitleggen wat er op de eerste foto hier zo gebeurt? Nou, dit is een foto van een heel tijdje terug van het toenmalig bestuur. We waren toen in overleg om hier in Oostburg eigenlijk een degelijk monument te krijgen. Dus dat is rond 2010 geweest. En hoe is het ontstaan? De comité, het is begonnen als een comité, dat is eigenlijk opgezet door de Raad van Kerken. Die vonden in de tijd, dat praat ik over 2002, vonden het toch wel een beetje sneu dat er hier geen herdenking gedaan werd rondom 4 mei. Daaruit is een kleine groep begonnen met een aantal sympathisanten te krijgen. Dus mensen die daaraan mee wouden helpen. Onder andere ook scouting, muziekverenigingen, EHBO, brandweer, noem maar op. Alles wat je eigenlijk nodig hebt om eigenlijk een stille tocht te krijgen van een gebouw naar een monument. En dat is dan uiteindelijk uitgegroeid tot een stichting. Toen de tijd dat we voor het monument gingen kijken, hebben we er een stichting van gemaakt. En dit is dus nu het logo van het 4 mei-comité. Ja. Dus hoe lang bestaat het dus nu al? Het bestaat van 2002, dus we zitten nu nog een jaartje van het 20-jarige bestaan af. Nou, op deze foto zie je een herdenking. Wat wordt er herdacht? Dit is een herdenking van op 15 augustus, even 2 jaar terug. Dan wordt er een kleine toespraak gehouden. Er wordt gesproken over de Indonesië-oorlog, of de Japanse bezetting. En dan is er een bloemlegging en dat was toen de tijd eigenlijk gewoon hier plaatselijk. Sinds vorig jaar zijn er 30 namen bekend geworden van mensen afkomstig hier uit de streek die omgekomen zijn in de Indonesië-oorlog. In Japankampen op Burma, de spoorlijn van Burma, noem maar op. Dus die 30 namen die we dan opgelezen hebben, heeft eigenlijk de aanzet gemaakt om uiteindelijk nu echt een regionale herdenking te noemen. Nou, hier zie je dus een speldje van een bloem. Ja. Nou, hoe heet het en wat is de naam ervan? Nou, dit speldje dat is gemaakt een voorbeeld van een melati. De melati is eigenlijk een Indonesische jasmijn. En die staat symbool voor eigenlijk de Indonesië-oorlog. Dus. Ja. Nou, het monument in Oostburg, daar staat er voor mij al best wel lang. Wie heeft dat gemaakt en wie is er op het idee gekomen? Nou, we hadden toen in de tijd een 5-tal beeldende kunstenaars gevraagd om met een ontwerp te komen. Dit is een ontwerp van Ton Koops, die het uiteindelijk gehoord is. Je mag er eigenlijk, volgens Ton Koops, mag je er eigenlijk alles in zien, wat je erin wil zien. Veel kinderen zien er een wachthuisje in. Veel mensen, oudere mensen, zien er de kerktoren, de spits van de kerktoren die in 1944 midden op straat lag.
En het halfronde segment, dat wordt wel eigenlijk gezien als de vroegere watertoren die kapotgeschoten is, of gebombardeerd is door de Duitsers zelf. En het idee erachter was dat het eigenlijk een driehoek is. En een driehoek is in de wiskunde de sterkste figuur. Maar je ziet toch dat je met een driehoek ook kan verwringen. Dit monument wordt verder gedragen door, die staat op een sokkel. En die wordt gedragen door ruim 140 mensen die omgekomen zijn hier in Oostburg of in de buurt van Oostburg. De junior verzetsbus op wielen is even geleden langs geweest. Kan je er wat meer uitleg over geven? Ja, dat idee kwam bij ons op tijdens een vergadering in aanloop naar 75 jaar herdenken van de bevrijding van Nederland. Dat zou dan vorig jaar plaatsgevonden hebben. Omdat we een thema zoeken waar we ook jeugd mee kunnen betrekken en kunnen bekendmaken met het herdenken, was dit een uitgelezen kans om dit nu eens een keer niet voor de school alleen in Oostburg te doen, maar voor heel West-Vlaanderen. En worden er nog meer evenementen worden er nog meer evenementen georganiseerd? Nou, op dit moment even niet. We zijn wel in beraad wat we volgend jaar gaan doen weer rond 4 mei op de scholen. Dan pakken we gewoon weer de oude aanpak aan van alleen hier in Oostburg. Want andere kernen hebben hun eigen comité's. De verzetsbus hebben we wel al over gesproken dat we die over een jaar of 3 proberen weer terug te halen naar hier. Omdat het toch wel een succes was. Nou, op de laatste foto hier zo zie je een werkboekje. Hoe kunnen de kinderen die opdracht daarin maken? Wel, dit boekje, daar zie je 4 personen op. En die 4 personen hadden in de trailer elk hun eigen kamer. Ze hadden ook allemaal een eigen achtergrond. En dat wordt in die kamer van hun wordt dat eigenlijk uitgebeeld. Het was een Joods meisje bij, het was een meisje van een NSB-gezin, een jongen met zijn vader als verzetsman. En een jongen die, zijn vader moet liever neutraal willen blijven. Die vragen in dat boekje die worden per kamer die behandeld en die konden ze gewoon heel dat kamertje doorgaan. En dan met attributen en filmpjes en geluidsfragmenten. En hoe lang ben je nu al betrokken bij het 4 mei-comité? Ik ben eigenlijk van begin af aan al betrokken. Dus ik zit ook al 19 jaar hier als bestuurslid. En wat doe je nou precies als voorzitter? Als voorzitter probeer je eigenlijk, dit is het momentje bijvoorbeeld, maar je probeert eigenlijk je stichting naar buiten te dragen en een gezicht te geven. Nou, ik kwam dus deze week toevallig een krantenkop tegen over dat er iemand overleden is die al heel lang meespeelde in de Novembermars. Kan je er wat meer over zeggen? Nou, wat ik er verder van weet is, in de tijd is er gevraagd met het opzetten van de Novembermars om een Canadees regiment naar hier te krijgen. Nou, dat is eigenlijk altijd gelukt en daar was schijnbaar een vrijwilliger bij die dat met een doedelzak ondersteunde. Nou, die man heeft dat jaren gedaan, die is schijnbaar nu naar een kortstondig ziekbed, is die, als ik het goed begrepen heb, overleden. Dat wordt nog wel ieder jaar gedaan, dus ieder jaar zijn er nog een detachement van Canadese soldaten. En dan komt ook nog een groep met doedelzakspelers om eigenlijk de boel levendig te maken eigenlijk. Nou, ik heb dus ook gelezen dat hij was eigenlijk een beetje het gezicht van de mars. En heeft u hem zelf gekend? Ik heb mezelf niet gekend, nee. En heeft u wel horen spelen op een filmpje? Ongetwijfeld. Ik zal hem ook wel gezien hebben, maar ik heb nooit geweten wie de beste man was. Nee. Nou, toevallig ben ik 2 jaar geleden bij de laatste Novembermars ben ik daar geweest. En daar heb ik een filmpje van gemaakt. Dus daar gaan we nu even naar kijken. Prima.
Nou, om nog even terug te komen op de junior verzetsbus, die kwam dus even geleden langs hier in Oostburg. Wat was de reden hiervan? De reden was dat we met die verzetsbus de 75-jarige herdenking hier in de streek wouden afsluiten. En normaal gesproken met een schoolproject voor hier alleen maar in Oostburg. En we hebben die kans aangegrepen om heel de streek daarbij te betrekken, dus heel de gemeente Sluis. Daar zijn inderdaad 7 scholen op afgekomen. En we proberen daar eigenlijk mee te bereiken dat die jeugd hierover gaan nadenken. Dat ze gaan nadenken dat oorlogen effecten hebben ook op latere periodes, op nabestaanden. En voor wie is dit? Dit was alleen maar eigenlijk bedoeld voor groep 7 en 8, maar we hebben de kans aangegrepen om een tweede week te laten komen en daar ook nog de brugklasse van het Swing College daarin te betrekken. En ik moet zeggen, daar was het ook best wel een pittig iets voor. Nou, ik ben dus ook langs geweest bij de junior verzetsbus. Daar gaan we nu even naar kijken. Net als heel veel andere NSB'ers naar Duitsland. Papa bleef achter om NSB'ers te helpen vluchten. Dan komt er een bevel van de NSB dat iedereen die naar Duitsland is gegaan weer terug moet naar Nederland. We zijn dus teruggegaan en logeren nu bij vreemde mensen in het oosten van Nederland. Gelukkig zien we papa daar weer. Nou, dat was een heel leuk filmpje. Ja, zeker. Nou wordt er ook op een andere manier aandacht geschonken aan de Tweede Wereldoorlog. Op een andere manier, ja, alleen wij doen dat alleen maar door middel van herdenken. In voorgaande jaren, toen we nog in grote getallen bij elkaar mochten komen, deden we dat meestal met een bijeenkomst hier in de Nederlands Hervormde Kerk. Dat is er nu een paar jaar eigenlijk mee ingeschoten vanwege de corona. En doen we het eigenlijk op een sobere manier, gewoon op afstand aan het monument. En hebben jullie ook nog plannen voor in de toekomst? Nee, we hebben geen concrete plannen in de toekomst om op grootschalige wijze iets te gaan doen. Wat op ons pad komt, dat zullen we bekijken. Waar we in kunnen participeren om andere mensen te helpen met herdenken, zullen we dat ook bekijken. Maar onze doelstelling is gewoon eigenlijk die 3 herdenkingsmomenten hier in Oostburg eigenlijk te laten plaatsvinden. En wil je zelf ook nog iets vertellen? Ik zou niet weten wat. Nou. Nee. Ja goed, wat ik heel belangrijk vind is dat we nu de aandacht weer gaan brengen op 15 augustus. Dat is dan over bijna 14 dagen. We proberen daar toch de veteranen van toen en later ook bij te betrekken. Dat is natuurlijk lastig, want die mensen beginnen op leeftijd te gaan. En verder gaan we dan weer werken naar de novembermars en hopen dat die dan dit jaar wel in de normale manier mag doorgaan. Ja.
Nou Arno, bedankt voor te komen. Het was super fijn. Jullie ook bedankt voor het kijken en tot ziens.